Goedemorgen allemaal. Wij zijn weer onderweg en de reis vandaag gaat naar Veenwouden, naar de Teun de Vries School. Sinterklaas is in het land, dus wij gaan het natuurlijk vandaag hebben over verschillende Sinterklaas en Pieter apps. Als het goed is zijn de mannen al begonnen zonder mij, dus we gaan straks kijken wat ze voor ons in petto hebben vandaag. Sinterklaas kapoetje, Sinterklaas. Niet trager hoor meneer. Ik rij verkeerd. Oh, huppelt zijn paardje het dek op en neer. Zou die lieve zin nog komen? We gaan vandaag aan de slag met de apps die met Sinterklaas te maken hebben. Want we zitten natuurlijk in de Sinterklaas tijd. Dus daar gaan we jullie wat voorbeeld van geven. Kut. Last heeft van epileptische aanvallen. Dus ja, beter wegkijken. Zo'n disclaimer. Nou, we gaan met stop motion aan de slag en dat gaan we combineren met het thema Sinterklaas. Je ziet hier al een voorbeeld van de muur hier op de school in Veenwouden. Maar we gaan eigenlijk stop motion gebruiken bij de kralenplank bij de kleuters. Daarvoor moeten we natuurlijk eerst een voorbeeld hebben en die ga ik nu opzoeken. Stop. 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 Wat? Doordat je al die foto's dus achter elkaar plakt, lijkt het dus net alsof de pen zelf beweegt. Nou, dit is gewoon stop motion. En nou ja, je kunt met alles kun je dit bedenken. Klei, Lego en straks met de kralenplank in groep 1, 2. Dat gaan we laten zien. Kralenplank Sinterklaas. Nou, hebben we eigenlijk al heel veel voorbeelden. Dan heeft die leerling heeft dus steeds een foto gemaakt nadat er een kraaltje in is gezet. En nu zie je gewoon die opbouw van die boot uiteindelijk. Van die stoomboot, ja. Van die stoomboot. En ik kan eigenlijk alle... We doen het nu met een Sinterklaas thema, maar eigenlijk kun je dit het hele jaar door doen natuurlijk. Ja, tuurlijk. Herfst, winter, het maakt niet uit. Ja, moet wij nog denken dat de iPad stil ligt. Dus misschien in een statief of zoals wij hebben gedaan op de stoelen. En dat de kralenplank niet te veel beweegt, omdat je dan ook automatisch beweging krijgt in het filmpje. Sinterklaas belt. Hallo? Hey, hallo. Je spreekt met de Sint. Oh, volgens mij is het voor jou, Nienke, of niet? Echt? Ja. Nou, jonge dame. Ik zoek jouw naam even op in mijn grote boek. Oké. Okay. Ik heb jouw pagina gevonden. Jonge dame, er staat hier gelukkig dat je heel erg lief bent geweest. Ja, ben ik ook. Je doet goed je best op school. Daar wordt Sinterklaas heel erg vrolijk van. Ga zo door. Dan weet ik zeker dat je veel pakjes krijgt op pakjesavond. Ja. Ik ben bang dat ik nu moet ophangen. Ik moet nog veel andere jongens en meisjes bellen. Okay. Dag hoor. Doei. Ik denk, zullen we Sinterklaas even een briefje sturen? Ja? Wat wil je graag hebben voor Sinterklaas? Een pop. Oké. Zal ik even tegen Sinterklaas zeggen? Oh. Ik heb een briefje terug. Hij zegt, dag. Ja. Zeg, weet je eigenlijk hoe mijn paard heet? Americo.